Heb je nog steeds zo'n pijn? Ja, dus? Victor, ga naar een dokter. Ik ben zelf dokter Veronique. Ik weet precies wat er mij scheelt. Wel, ik ben geen dokter en ik weet ook wat er scheelt. Het is uw hernia. Dezelfde hernia waarvan je vorige keer zei dat je alles onder controle had. Niet dus, want je moest eraan geopereerd worden. Gaat jij werken vandaag? Nee. Ik heb mezelf platte rust voorgeschreven. Meer kan ik niet doen. Meer moogt jij ook niet doen. Als er iets is, dan belt je mij. Ja? Ja, ik red me wel. Ja, ons ma is thuis, dus laat haar helpen als het nodig is. Ja, prima. Ja, oké, tot vanavond. Ja, en als ik... Ba-da-da-da-da.